Spreek langzaam. Spreek langzaam. Ik begrijp het niet. Ik begrijp het niet. Ik begrijp het niet. Begrijp jij het? Begrijp jij het? Begrijp jij het? Natuurlijk. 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 Herhalen, alsjeblieft. Herhalen, alsjeblieft. Herhalen, alsjeblieft. Nog een keer. Nog een keer. Nog een keer. Woord voor woord. Woord voor woord. Woord voor woord. Langzaam. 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 Hoe zeg je? Hoe zeg je? Hoe zeg je? Wat betekent dat? Wat betekent dat? Wat betekent dat? Wat heb je gezegd? Wat heb je gezegd? Wat heb je gezegd?